Welkom bij de videoles voor de hand- en onderarmmassage. Wat heb je nodig? Een fijne olie, koude amandelolie of een natuurlijke olie. Een handdoek, een lekker groot en stevig kussen. Zoals je ziet maken wij gebruik van twee stoelen en gaan we tegenover elkaar zitten. En als je in de gelegenheid bent en je hebt een tafel die niet te hoog is, dan zou je ook schuin met z'n tweeën aan de hoek van de tafel kunnen zitten. Of natuurlijk voor mensen in een rolstoel zou je ernaast kunnen gaan zitten. En dan vraag je altijd even of het goed is om zo wat dichter bij elkaar te komen. Dus meneer Gatjong, vindt u het goed als ik mijn been zo tussen die van u zet? Ja, vind ik goed. En dan kom ik een beetje dichterbij. Want dan gaan we het kussen. Gaan we alvast even zo hier neerleggen. U tilt uw armen op, dat is mooi. En dan leg ik daar nog even de handdoek overheen. Omdat we natuurlijk ook wat olie kunnen morsen. En dan vraag je even, je nodigt ook even die schouder uit om echt voor de persoon lekker ontspannen te zitten. Hoe voelt dit? Goed. Mooi. En dan start je eigenlijk even met de sandwichgreep. En je legt de hand van de persoon op die van jou en de ander eroverheen. En dan kun je zo even afstemmen op de ander. Als u wilt, mag u de ogen open houden. Maar als u het prettig vindt om lekker te ontspannen, kunt u ook de ogen sluiten. En dat is helemaal aan u. En op het moment dat je zo even zit, voel je eigenlijk al direct of iemand ontspannen is of gespannen aan de spanning die voelbaar is in de hand. Als je merkt dat iemand nog wat onrustig is, neem dan even de tijd om iemand gerust te stellen. En als je dan even zo zit, en dan voel je eigenlijk al de warmte van mijn handen. En dan ga ik wat olie pakken. En dit is een hele lekkere geurende olie. Die warm ik zo even ook een beetje op. En dan kun je zo eerst even heerlijk de huid alvast een beetje inmasseren. Ook de hand. Nou, zoals je ziet, ik heb rijkelijk olie gebruikt. En meneer heeft al een hele mooie zachte huid. En de olie is natuurlijk heerlijk omdat het makkelijker glijdt. Maar het is ook heel voedend voor de huid. Nou, dan gaan we beginnen. Je kunt één hand, zeg maar zo, even lekker ondersteunen. En met die ander maak je wrijvende bewegingen. Wat steviger naar het hart toe en wat zachter weer naar beneden. En neem dan zo ook de zijkanten van de hand mee, van de onderarm. Wat altijd belangrijk is, dat je ook zelf op je houding let en op je ademhaling. En alle aandacht zit natuurlijk bij de hand die masseert, het voelen van de huid eronder. En als je dat zo een aantal keer gedaan hebt, dan gaan we met twee handen werken. Ik ga nog een klein beetje even de mouw omhoog stropen. En dan mag je de handen op elkaar leggen en weer wat stevig druk geven. En dan kun je zo mooi onder aan de zijkant van de arm weer terugkomen. En wat belangrijk is dat je ook even zo let op de reactie van de deelnemer, van de persoon die je masseert. Hier wordt volgens mij aandachtig gekeken wat er gedaan wordt. Hoe voelt dit? Heel goed. Mooi. Zit u nog steeds in een ontspannen houding? Ja hoor. En zoals je ziet heb ik een wat vertragende, rustende, strijkende beweging. Hoe rustiger we masseren, hoe meer ontspannend het voor de ander is. En als we dat zo een aantal keer gedaan hebben,
Dan gaan we naar het hartje tekenen. En dan maak je met je duimen vanaf het begin van de pols mooie hartjes. En we maken wat stevige bewegingen als we omhoog gaan. En zijwaarts en dan weer zachtjes naar beneden. En zo werk je dan de hele onderarm af. En dan strijken we zo de hand weer af, de arm. En dan gaan we naar de hand toe. Je hoeft helemaal niets te doen, je mag de hand lekker ontspannen houden. En dan gaan we ook weer met de duimen werken. We noemen dit ook wel het ruitenwissen. En dan ga je van de duim van rechts naar links en van links naar rechts. En iedere keer schuif je een baantje op. Om zo de hele hand even mee te nemen. En dan komen we zo bij de vingers uit. Je mag de hand lekker gewoon laten rusten. En dan begin ik met de duim. Je pakt de duim vast. En je maakt ronddraaiende bewegingen over de vinger heen naar de nagel toe. En ondersteun ook de vinger die je masseert. Neem ook de duim mee, of de duimnagel. En dan ga je, als je dat goed kunt zien, we draaien heel even de arm, glijden als het ware via de zijkant terug. En dan ga je naar de volgende vinger toe. Dus met de duim maak je ronddraaiende bewegingen. En alles doe je rustig en in volle aandacht. En dan glij je weer zo naar de hand toe en dan pak je de volgende vinger. En nu wordt het voor mij wat lastig om zo te gaan werken. Dus dan wissel ik van handpositie. En dan kan ik met mijn andere duim weer ontspannen zitten en weer verder masseren. Dus zoals je ziet, de vinger is ondersteund in mijn hand. Zo maak ik mooie ronddraaiende bewegingen. En is ook heel fijn voor de gewrichten. En dan glijden we weer zo naar de hand toe. En dan komt de pink. En dan gaan we naar de volgende grepen. En nu gaan we het polsgewricht doen. Dat betekent dat meneer hoeft helemaal niets te doen. Ik lift de onderarm iets. Je mag echt het helemaal ontspannen houden. En dan ondersteun je de pols en met beide duimen masseer je het polsgewricht. En dan mag je zo ook een beetje met de duimen zo de hand een beetje zo rond masseren. Wat knedende techniek. En leg je weer de hand, leg je zo in jouw hand. En dan gaan we weer de vingers doen. Vanaf het begin van de vinger glijden we er langs, over en weer terug. En neem je de duim mee tot aan de polsen. Dan gaan we naar de volgende vinger. Aan de zijkant ga je naar beneden.
Tussen de duim en wijsvinger ga je omhoog en masseer je door tot aan het begin van de hand. De volgende vinger. En masseer door. En dan wissel ik weer even van handpositie. Het is belangrijk dat jij ook ontspannen kunt blijven zitten. Aan de zijkanten naar beneden. Tussen. Zo weer omhoog. En masseer door. En dan gaan we de arm gaan we omdraaien. En we nodigen de persoon uit om op die manier zo heel rustig de arm een beetje te draaien. Wat belangrijk is dat u nog steeds ontspannen kan zitten. Is dat nog het geval? Ja. Dat is belangrijk. Nou, er zit naar mijn idee nog voldoende olie op. Mocht dat niet het geval zijn, kun je natuurlijk altijd een beetje meer erop doen. En dan gaan we ook hier, gaan we even zo een aantal keer de onderarm meenemen. Dan kun je zo even nog wisselen. En dan gaan we de binnenkant van de hand, daar gaan we ook weer hartjes tekenen. Je begint zo hier bij de vingers en je maakt mooie hartjes. En u mag de hand lekker helemaal ontspannen houden. Dat is het mooie, u hoeft helemaal niets te doen. U kunt alleen maar even genieten en even voelen hoe mijn handen zo in uw hand masseren. En zo kun je zo'n 10 mooie hartjes steken. Dan gaan we weer naar de vingers toe. De snuit-knijpbeweging tussen je duim en je wijsvinger. Pak je het zwemvliesje en mag je zo 3 keer zachtjes even uitknijpen. En dan glij je weer zo langs de vinger. En weer terug. En dan ga je naar het volgende zwemvliesje. En ook hier is het prettig om, we gaan even een beetje voor de camera laten dat zo een beetje zien. Zorg dat je goed weer zelf kunt zitten. De hand mag lekker helemaal ontspannen zijn. Aan de zijkanten gaan we naar beneden en zo gaan we weer terug. Dan gaan we naar de andere. Weer naar beneden. Weer terug omhoog. Dan gaan we deze vinger doen. En dan komt natuurlijk ook nog even de duim. En dan hebben we zo heerlijk de hand gehad. En dan maken we nog even wat bewegingen, wat strijkende bewegingen over de hele onderarm. Was hier lekker met een volle hand, om beurten. En als je dan de afsluitende beweging maakt, doe dat dan in slow motion. En dan eindigen we ook weer zoals we begonnen zijn met de sandwichgreep. Hoe heeft u het ervaren, meneer Jobjong? Als heel prettig. Dat is mooi. Dan heb je een beetje een idee hoe je de hand- en onderarmmassage kunt geven. Ik wens je heel veel plezier.